Iedereen is uniek en speciaal op zijn eigen manier. Zie het zo. Er zijn meer dan 7 miljard mensen op aarde. En believe me, dat zijn er een hoop. Maar jij bent de enige die precies zo is als jij. That's amazing! Guys, ik geloof niet dat jullie deze video kunnen liken, terwijl je met je rechterarm, elleboog, je wenkbrauwen afdekt. En dan dus met je linkerhand liked. Welk van deze karakters zou jij zijn? Als je er één zou mogen kiezen. Het zijn er enorm veel, ik weet het. Ik denk dat ik het al weet. Ik denk dat ik mijn favorietje al op het oog heb. Als ik op deze knop druk, dan verander ik mezelf in Baldi. Als het goed is. Ik heb een privé-server gekocht hiervoor. Ik hoop dat het werkt. Let's go! Are you serious? Yes! Oh, ik ben Baldi! Of tenminste, in Roblox. Oké, dit is awesome. Like, dit is amazing. Er zijn een aantal dingen die ik wil doen. Om mee te beginnen is het Baldi vragen wat er met zijn armen en benen aan de hand is. Ik denk een hoop. Het volgende is hier naar beneden gaan, want oh gosh. Er is hier een megastadion gevuld met Baldi's en Hello Neighbors. En ze zien er niet blij uit. En dat is waarschijnlijk de reden dat er een beetje lag is. Mijn Roblox kan het niet accepteren. Eigenlijk zou ik moeten proberen om Hello Neighbor op te sluiten in deze kooi voor mij. Als ik hem hierin zou stoppen en ik zou de tralies dicht doen, kan die letterlijk geen kant meer op. Klinkt slim, right? Wacht eens even. Dat is het huis van Hello Neighbor. En Hello Neighbor is niet aanwezig. Misschien is dit het juiste moment om een kijkje te nemen of wij de woning interessant vinden. Misschien wil ik hem wel overkopen. Ik heb 2 Robux te bieden. De andere 3 heb ik vandaag uitgegeven aan een broodje. Maakt niet uit. We gaan eens even kijken. Wat hebben we hier? We hebben een kamer met dozen en een portret van een pompoenman. Ziet er een beetje eng uit. We hebben een hoed. Omdat Hello Neighbor zijn haar nooit goed zit. Nou, dat is eigenlijk onzin. Dat is het laatste wat ik mag zeggen. De persoon die altijd een pet heeft gedragen. Het is inderdaad het huis van Hello Neighbor. Kijk, het is een foto van hem. Dit is een bank. En dit is een deur die op slot zit. Het is de uitgang. De uitgang zit op slot. Is het juist niet de bedoeling dat een uitgang open kan? Like, is dat nou niet juist de bedoeling van een nooduitgang? Dat je er direct doorheen kunt als dat nodig is? Wat is dit? Wow! Is dat serieus een haai? Een haai in een kamer in een huis? Ik dacht dat mijn woonkamer raar was sinds het gemaakt is van slime. Oké, nou laten we hier inlopen. Oh jongens. Elke keer wanneer mijn Roblox ook maar een beetje begint te laggen, dan word ik een soort van bang dat er iets achter mij aan zit. You never know. Oh. Een knop. Een knop met een soort van kermisattractie. Oké, that's pretty awesome. En wat is dit? We kunnen hier niet naar boven. Ik moet zeggen jongens, het ziet er allemaal heel erg creepy uit. Een klaslokaal? Wie heeft er nou weer een klaslokaal in zijn huis? Ik niet. Ik heb wel een toilet. Dat is wel handig, weet je, dat is handig. Maar een klaslokaal? Zo van, je wordt 's ochtends wakker en voordat je naar school gaat, ga je eerst even naar school. In je eigen huis? Nee, dat is onlogisch. O-N-L-O-G-I-S-C-H, onlogisch. Ja, inderdaad, ik kan het spellen. Oeh. Oh. Wat is dit? We kunnen hier naar beneden, maar of het veilig is, is een tweede vraag. Are you serious? We zijn weer buiten? Oké. Een open haard. En weer een kamer. Die leidt naar een kamer. Die weer leidt naar een kamer. Ben ik hier niet al geweest? Wat is dit? Ja, hier ben ik al geweest. Jongens, echt waar. Het huis van Hello Neighbor is misschien wel een van de allerengste huizen die ik ooit heb gezien. Like, er is totaal geen logische verklaring van waarom. Oké, weet je wat? Ik heb een beter idee. Laten wij gaan naar het huis van de buren van Hello Neighbor. Om te kijken wat die van hem vinden. Hallo, is er iemand thuis? Ik heb een vraagje over de enge, leuke, verrante man die naast je woont. Misschien even... Wow. Van wie is dit huis?
Hello Neighbor heeft toch niet twee huizen naast elkaar gekocht, right? Want het ziet eruit dat dit huis verlaten is. Deze muur is dichtgespijkerd en het enige... Jongens. Oh, ik loop nog. En het enige wat er staat is een tafeltje. Oh, hier is ook nog een kamer. Niks. Ah, hier is nog een kamer. Niks. Ah, wel een toilet. Hé. Hey. Ik zei toch dat dat handig was? Ja, maar als dat het enige is... Oké dan. Ik moet zeggen, het is wel awesome om Baldi te zijn. Baldi is theoretisch gezien zojuist op bezoek geweest bij Hello Neighbor. Dat is awesome. Leuker dan dat gaan we dat waarschijnlijk niet krijgen. Jongens? Wat voor huis is dit? Huh. Oh, huh. Nice. Deze ingang ziet er een klein beetje apart uit. En ik heb geen idee waar die me naartoe brengt. Jongens, wat zijn dit voor huizen? Oké, luister. Welk van deze huizen zou jij willen hebben? Zou je het huis van Hello Neighbor willen hebben? Het huis van de buren van Hello Neighbor of dit huis? Of willen jullie deze overdekte bibliotheek hebben? Robux? Van wie zijn deze Robux? Niet van mij. Dus ik blijf er vanaf. Of tenminste. Nee, Job. Oh, nee, Job, luister. Dit is diefstal. Oh, nee, het is wel dit. Nee, het is diefstal. Nee, we gaan er niet aan zitten. Weet je, het is niet verantwoord. Oké, wat hebben we nog meer? We hebben hier... Oeh, dit ziet er leuk uit. We hebben een glijbaan. Ga je me nou serieus vertellen dat ik hier niet overheen kan? Ah, jawel, het kan wel. 3, 2, 1. Oh. Ik zei... 3, 2, 1. Plons. Dit is de eerste keer dat ik Baldi heb zien zwemmen. Oké, dat is eigenlijk best wel gaaf. Mag ik eruit? Ik wil eruit! Oh, ik wil er niet in blijven heel mijn leven. Dankjewel. Ik waardeer het. Oh, trouwens, deze regenboogauto die ziet er best wel cool uit. Kan ik op een of andere manier erin rijden? Are you serious? Zit ik erin? Ik zit erin. Alleen, controls. Jongens? Oh, hij rijdt. Are you... Baldi in een regenboogauto... Met een regenboost. Regenboost? Een regenboogboost. Dit is super awesome, guys. Alleen het enige wat ik nog graag zou willen doen is hier naar binnen zien te komen. Want echt iedereen staat op mij te wachten en waarschijnlijk willen ze me aanvallen. Nou, weet je wat ik doe, jongens? Ik ga gewoon proberen om er eentje vanaf hier... Ik heb wel iets bij me van een wapentje of zo. Oh, Baldi versus Baldi! Baldi versus Baldi! Jongens, echt, mijn computer kan dit gewoon niet aan. Er zijn zoveel Baldi's en Hello Neighbors en van alles en nogal bij elkaar... dat letterlijk mijn computer wil niet accepteren dat het aan de orde is. Ik wil kijken welke karakters er nog meer zijn naast de Baldi die ik op dit moment al ben. Want er zijn geloof ik echt superveel karakters waarin ik mezelf kan veranderen. En dat is mijn moment. Ik heb mezelf nog nooit veranderd in een van deze gekke karakters. Oké, nice. Ik heb weer een nieuwe keuze die ik kan maken. Ik kan een... Roblox noob zijn? Oké, dit is best wel grappig, to be honest. Nee, dat is niet wat ik wil zijn. Ik kan iemand van Five Nights at Freddy's. Ik kan Pac-Man. Are you sick? Ik ben Pac-Man. I mean, like, als je gewoon een pizza kan zijn waar een punt uitgegeten is, dan is je leven toch... Waarom zie ik er zo eng uit? Pac-Man, kun je mij vertellen waarom je er zo eng uitziet? Ik kan me niet herinneren dat je er zo eng uitzag vroeger. Like, dit is best wel creepy. Wie kunnen we nog meer zijn? We kunnen Rayman zijn. Dat is ook een game karakter. We kunnen... Wat is dit? Wat? Zijn we nou letterlijk een paspop? Wow, er is hier zelfs een metalen Mario. Wat? Je kunt allemaal karakters door elkaar zijn zelfs. Oh, jongens. Ik weet niet of dit goed gaat. Oh! Wat heb ik gedaan? Ik ben allemaal karakters op hetzelfde moment. Dit kan niet de bedoeling zijn, guys. Oh, we kunnen zelfs de echte Baldi zijn. We zijn natuurlijk nu die driedimensionale Baldi geweest. Maar check dit. Mini Baldi. Dit is zo raar. Zeg maar, dit is gewoon echt een tekening of zo. Wat? Wat is dit? Maar hoe kom ik daarin? Ik vraag me serieus af hoe ik bij hun naar binnen kan, maar ik zie geen enkele mogelijkheid ertoe. Zeg maar, Ah, wacht. Het is een teleporter. Let's go. De teleporter werkt niet, jongens. Oh, wat jammer dat de teleporter niet werkt. Of wacht. Jawel! Oh! Uh-oh. Oké, wacht. Misschien hebben ze wel helemaal niet door dat ik niet echt een Baldi ben. Misschien denken ze dat ik gewoon een echte Baldi ben, omdat hier toch allemaal echte Baldi's rondlopen. Oké, weet je, we gaan gewoon proberen iemand in te maken. Werkt dat? Ik heb hier wel een aantal dingen bij me. Het werkt alleen allemaal niet zo heel erg goed. Oh, jongens. Oké, daar gaan we. 3, 2, 1, go! Ah! Oh, jongens! Ze waren zo sterk. En hadden eigenlijk per direct al door dat ik niet één van hen was. Dat is niet slim. Dat is niet mijn intentie geweest. Oké, ander probeersel. Wat nou als wij Hamburgerman zijn? Hamburgerman is iemand die goed is...
als hij hamburgers eten kan. Oh, luister, ik denk dat ze denken dat het etenstijd is. Nee, eet me niet op. Ik wil gewoon met jullie praten. Let's go. Oh, nee. Oké. Guys, ik dank jullie voor het kijken. Dit is een video waarin ik jullie heb laten zien hoe ik mezelf in Baldi heb veranderd door op een knop te drukken. Ik heb het huis van Hello Neighbor bekeken. Ik heb bommetjes in het zwembad gedaan. Dit is genoeg op dit moment. Bedankt voor het kijken. Adios.